Hallo dames en heren, leuk dat jullie kijken naar deze nieuwe video. Ik heb weer wat Pools vuurwerk binnengekregen en dat wil ik graag met jullie delen. Het is inmiddels al december, dus de tijd vliegt nu echt keihard. Dus ik raad het ook ten strengste af om nu nog vuurwerk te kopen bij dealers of in België of wat dan ook. Want de tijd is gewoon voorbij qua handel. En iedereen die wat wilde hebben, moet het nu al in huis hebben, vind ik. Ik heb toch nog wat kunnen bemachtigen. Ja, dat is vuurwerk vanuit Polen, je kan er niet makkelijk aan komen. Ik zal maar beginnen. Allereerst een pak Jumbo Cracker. Ik heb ze nog nooit gezien. Ik weet wel dat ze bestonden, maar ik heb ze nog nooit gehad. Het schijnt zo te zijn dat deze maar één keer werden gemaakt. Dus daarom zijn ze niet meer echt veel op de markt. Ik zal ze even openmaken. Ze zitten echt heel goed verpakt. Hier ook nog een plakbandje. Het is echt super goed verpakt. Ik weet niet. Kijk, dat zijn de 20. Zoals iedere nitraat. Dit zijn ze. Ja, daar ben ik wel echt blij mee. Aangezien deze echt moeilijk te verkrijgen waren op de markt. Echt mooie, dikke. Ik vind het wel een beetje makkelijk afgewerkt. Op zich wel echt goede knallers. Ik bedoel, ze zijn lekker dik en die Pools nitraten die knallen sowieso al goed altijd. Er zit wel beton in, gips. Maar ik ben super benieuwd hoe deze knallen, joh. En nu snap ik trouwens waarom ze in plastic hebben gedaan, aangezien het pakketje heel erg slap is. Jongen, jongen, joh, ik kan ze gelijk weer dichtplakken. Het volgende wat wij hebben, een pak Butterfly Cracker. Ik denk dat iedereen ze wel kent. Maar deze moest ik gewoon hebben. Er zit volgens mij 15 gram flash in. Ja, als je weet dat bijvoorbeeld de gemiddelde vlinders in België 3 gram hebben, maximaal, dan weet je dat deze echt goed knallen. Ja, ze waren heel moeilijk om aan te komen, omdat die Poolse Butterfly Crackers en die zwarte doos BSC, die zijn nou al gewoon heel erg in trek samen met de Cobra 6. Dus ja, het was gewoon even moeilijk, maar gelukkig heb ik een pak. Het is een groot pakket, zoals je kan zien. En we gaan hem even openmaken. Oh. Kijk. Jongens, dit is mooi hoor. Dit zijn echt goede knallers. Lange lont, goed afgewerkt. Kijk, er zitten dus gewoon 10 in een pakje. Als je er nu nog aan kan komen, dan is het sowieso al heel erg ziek. Ik zou er niet aan willen komen nu nog, december, aangezien het is natuurlijk weer de tijd ervoor. En ik raad het er ook gewoon ten strengste af om die dingen nu nog aan te schaffen. Want als je ermee gepakt wordt, dan ben je echt goed te sjaak. In ieder geval, dit was dus wat wij dus nog hebben kunnen weten te bemachtigen. Het is nu inmiddels al december, dus wat kan je verwachten? Je kan veel video's verwachten van ons. Echt toffe video's. We gaan binnenkort naar vuurwerkwinkels, gaan we daar langs. Butterfly Cracker, daar ben ik echt super blij mee. Ik had die nog nooit gehad. Ik ben echt heel erg benieuwd hoe die knallen. Deze ook uiteraard, Jumbo Cracker. Ik denk dat die ook gewoon super hard knallen. Alleen van de Butterfly Cracker is bekend dat ze een hele doffe dreun geven. En dat vind ik nog wel mooi. Ook op camera. En die gaan jullie allemaal zien in de compilatie. En natuurlijk wel een productvideo ervan. Maar de compilatie komen ze sowieso in voor. Dus ja, misschien loop ik een beetje erg op de zaken vooruit, maar 1 januari zal onze video online komen en dan kun je hem zien. Ik weet dat heel veel mensen erop zitten te wachten. In ieder geval, dit was de video. Een kleine update van onze collectie. De derde alweer. Ik zou zeggen, vond je deze video nou leuk? Laat dan even een like achter. Vergeet niet te reageren. Vergeet niet te abonneren. En dan zie ik jullie weer bij de volgende video.